prot gebeurd afgelopen jaar ook. Prot voortwezen spelen, zelf een keer naar Duitsland. En ja, Joop die brak zijn pols en ja, toen moesten we eens manoeuvreren. Ja, moesten we met oren meesting spelen en ja, en prot, ja, dat is lukt. En hebben we toch wel een heel mooi hiervan weten te maken. Je bent intussen al een paar hier onderwijs, maar de band. Klopt. 2015, 16 ongeveer? Ja, ongeveer toen we krijgen begonnen. Wandering in back streets, lovers without smiles. They keep bending over to find what's worth their while. Faces turn to daylight, lovers turn to night, burning by their bedlight, till there's nothing left to hide. Zit er voor die gevonden steeds dezelfde Zeewolf? Of ben je tussen een sabot terug ontwikkelen en... Ja, nou dat is ook een beetje wel waar het album over gaat. Het is ook de persoonlijke ontwikkeling doormaakt en ook muzikale ontdekkingsreis. En ja, met meerdere muzikanten, vrienden die ons met geholpen hebben. En dat is een hele... Ja, het heel prot met maakt en prot ervan opstoken. En ja. En dan krijg je dit. Ja. En daar is hij, ja. Even Oedien Borman, hoe hij het oppakt, deze plaat? Wat is het verhaal? Dat is een hele goede vraag. Ja, het is eigenlijk sowieso denk ik een verzameling van nummers die we toch wel door de jaren heen hebben opgenomen. Dus het is eigenlijk een soort van... Nou, het vangt een paar jaar van onze tijd, denk ik. Gedeeld hebben we zelfs nog in coronatijd volgens mij nog opgenomen. Okay. En dat was heel anders, want toen moesten we apart van elkaar opnemen in plaats van met z'n allen in één ruimte. Ja, dat. Ja. Wat voor uitwerking had het op de band gewoon? Ben je daar juist misschien wel creatiever van worden? Ja, denk ik wel. Of juist net, want je komt wel eens een hele hechte groep hoor, die juist bij elkaar wijzen matten. Maar... Ja, dat vinden we ook wel het fijnst. Het liefst zitten we met z'n allen in één ruimte en kunnen we elkaar zien en goed horen. Handjes vast. Maar we hebben ook een hoop geleerd door soms op afstand of individueel op te nemen. Dus ik denk dat dat ons wel beter heeft gemaakt als band aan zich. Ja. Nou, jou maar even terug de microfoon. Eerst maar even, hoe is het fysiek trouwens, nog maar daar? Ja, ik heb nergens mijn les van. Nee? Dus dat is heel fijn. Ik tref jou ik rol mijn brace om. En je polsbruts en snowboarden. En dan ben ik hier mee bezig geweest. Zo lang? Ja, ik ben hier onder de pan geweest. Bij complicaties en zo die er later weer bij komen. Maar sinds 4 weken eigenlijk ben ik weer pijnvrij. Maar het speel in ieder geval. Dus ik heb weer terug. En het wordt zwaar gemakken? Ja, zeker. Tuurlijk. Ja, absoluut. Dat is het eerste wat er in de holle zit natuurlijk van. Het eerste wat ik letterlijk dacht toen het ongeluk weer ken ik weer drummen. Wist je? Dat wie echt belangrijk voor mij natuurlijk. Waarom ben ik hier? Waarom doe ik dit? Ja, nou nee, ik hier wel weer waarschijnlijk. Ja. Eerst de release show en speel je en dan gaan we weer valt die weer op. Ja, alle latest go for forgetting natuurlijk. Nou ja, dat is wel ambities aan, maar goed. Nee, het wie net een leuk hier en gelukkig het Jochem en Gilbert hebben het van mij genomen in die tijd. En dat is hartstikke goed dieren, dus daar ben ik heel blij mee. En ik weet nog dat ik met mijn broodje en pols in de lift zit naar beneden. En toen heb ik eerst een fotootje gemaakt van jongens. Want we moesten de weekend daarna in Hamburg spelen. Okay. Op de repenbaan, uitverkochte zaal in het voorprogramma van New Model Army. Een hartstikke mooie show. Hier graag bij wezen wel natuurlijk. Maar dat is het eerste wat ik dacht eigenlijk van jongens, die jongens moeten daar gewoon heen. Hè. Dus dan hebben ze in een weekend Jochem inspelen eigenlijk. En dat is lukt. Dat is fantastisch, hè? Ja, gelukkig wel, ja. Je zit hier bij, is net een fast battling. Eske, pak even de microfoon. Wat voor band is dit voor jou? Want dit is een hele hechte groep, hè? Ja, dat klopt, ja. En er komt binnen veel stad of net? Of is het gewoon hier een warm bad? Nee, dat voel ik natuurlijk wel. Het is eigenlijk allebei. Ik ben oorspronkelijk gevraagd door Dolf om dingen in te spelen voor deze plaat. Ja. En toen zei hij van, nou, waarom doe je niet gewoon een keertje live mee? Toen zei ik, ja, oké, is goed. En toen mee repeteren. En toen merkte ik natuurlijk al een soort van, daar moet je heel erg in plaats vinden, omdat zij allemaal al zo erg een plek hebben binnen die muziek. Nou ja, daarom de vraag, hè? Van hoe komt het daarin? Hè? Dat ja, is, ja. Gewoon vanzelf eigenlijk. Dus. Ja, wel, ja, precies, eigenlijk wel. En het is natuurlijk ook gewoon, ze geven gewoon feedback en zeggen, nou, misschien even zo spelen. Oké, goed, nou, probeer ik het zo te doen. Is het de soort muziek die je zo mooi vindt? Is het de soort muziek? Vind je dat te gek of net? Ja. Je bent fan van dit soort muziek? Ja. Gitaar georiënteerd en toch wel wat langere nummers vaak. De rechte zitten gaan. Nee, ik hou er erg van. En we luisteren ook wel relatief veel naar dezelfde soort muziek en zo. Dus we halen ook een soort van dezelfde
referentie steeds naar voren. En denk ik, oh ja, dat willen we doen. En dan, weet ik veel, dan ben ik met iets bezig met de gitaar in de studio. En dan zegt hij, nou, doe even zo. Oké, goed. Dan zit ik een knop te draaien. En dan, nou goed, dus dat is gewoon heel leuk. Ik vind het leuk om te doen. Dus. Ja, trouwens dat kut. Ja, ik vond maar even weer een dolf als het worst. Eerst even hoe de voorkant van de plaat. Prachtig kunstwerk. Ja, Van waar is het? van Jetty Butterhoek. En een paar jaar geleden, ik zag dat schilderij van haar en ik kwam meteen van, dit is de albumcover. Ik wist het gewoon. Het langzaam die jongens wat inmasseert van, wat vind je hiervan? En ik zo, dat is wel heel mooi. Maar het is ook precies bij jongens hoe het is. Wij oefenen onder het licht van de vuurtoren van Ameland en de Schelling. En die paarse en die roze de wolken, die gloed, die zie je gewoon in die vergezichten. Ja, het beeld hè? Ja. Ja, zo praat Dus voor mij klopt dat gewoon. Ja. Bist du een echte beeldkenner? Ja. Ja. Ik vreemd hoe hem die plaat oppakt. Ik had een enorm live gevoel bij hem. Maar hij is toch wel weer in stukjes en brokjes opname dan? Of Ja, er staan heel veel nummers ben wel echt wel live opgenomen, zoals Moonwater. Eén nummer inderdaad van My Run and Hide moest echt in die coronatijd, die moest echt los van elkaar. Ja. Nou, dat raam soms niet aan, maar toch is het heel mooi geworden. Dus dat heb ik ontdekt en dat lukte en dat pakte goed uit. En de rest is denk ik allemaal live, ja. Met elkaar in de ruimte, dat is denk ik wat het beste voor ons werkt. Ja, nou, iets uitstralen is dat die sfeer eigenlijk. Van lekker met elkaar musiceren en eigenlijk best wel een beetje back to basic in dat geval. Hè. Ben je nog steeds een fanatiek op het analoge? Ja, ambacht. Ja, hè? Ja, Echt heel zwart-wit of net? Ja. Het is nou zelfs zo, ik ga naar je, dit is een tape machine met 24 sporen. Dus ik zei van, nou, dat beperkt die. Maar ik vind dat als uitdaging. En ik ga nou zelfs een koppelblok hebben erbij gekocht van sectiesporen. Ja, dan krijgen we nog meer. Maar die beperking zorg ik juist als een meer een uitdaging, zeg maar, in het opnameproces. En dat is heel mooi. Überhaupt het schroef van deze noemers, hoe gaat dat bij hem? Voornamelijk denk ik dat Willem en ik vaak, wij noemen het dan gewoon pingelen. En dan krijg ik een appje van Willem, we zijn pingelen. Nou, en dan binnen no time, ik vind altijd een kunstenaar, magic komt er vaak uit. En dan leggen wij mijn taak is dan wat meer de contouren zetten. En dan brengen we het bij de band en die gooien hun elementen erin en dan komt het samen. Ja. Eigenlijk, dat is ongeveer, denk ik wel een beetje... Ja. Hoe het proces in elkaar staat. We komen maar wat stukjes. Ja, en de microfoon bij Horus was. Ja, we komen meestal maar wat stukjes. Ik heb soms wat stukjes bedacht. Het lukt mij haast nooit om er een nummer van te maken. Dus dan helpen we elkaar. Dan kom ik maar met stukjes en pruts Dolf. Pruts er mal een nummer van. Ja. Nee, nou, je muziek zo luisteren. Ik mocht al mijn preview het album beharken. Fantastisch. Maar ik denk, ja, waar vind je hem zo nou eigenlijk de man wijzen die zei het nou is wel clear. Iedereen die het op een gegeven moment zei, nou dat is wel mooi heren of net. Waar de streek. Ja, nou, die is hier niet. Dat is It's, onze vijfde, zesde bandlid. De tape machine keer zeggen, dus de vijfde bandlid. En It's is de zesde, of andersom. Maar It's zei van, nou ben ik clear mooi. En ik ben dan meestal maar helemaal op hetzelfde punt van, ja, nou moeten we stoppen, want wij jaren alles, maar waarschijnlijk jaren je hem, of de meesten jaren het net niet eens. Nee. Maar ja, dat kan wel heel veel gaan, maar op een gegeven moment moet je gewoon even clear. Ja, dat is altijd het probleem natuurlijk. Ja. Hè? Ja. Bram, nog even hoe de Nederlandse wedstrijd van de Game Dwaan met de presentatie. Ik geloof dat het echt een muzikaal feestje wordt, hè? Ja, zeker weten. Ja, we gaan eigenlijk alle mensen die mee hebben gespeeld op de plaat ook uitnodigen. Dus, hoe volle hast het dan in totaal? Nou, volgens mij staan we met de XL-bezetting nog met een mannetje van 8 op het podium. Ja, dus is het wel op een PM's nog, hè? Ja, precies. Misschien... dit keer komt Jochem er ook erbij. Jochem erbij, dus ja, dat wordt echt een XL-variant. Dus we willen eigenlijk de avond vieren en de mensen betrekken die erop mee hebben gespeeld. En je muziek vieren, toch? Exact. Als er iets duidelijk is bij je met liefhebbers, toch? Ja, of net? Ja. Dus we leggen liefhebbers. een hele mooie sfeer neer. En we spelen ook de plaat natuurlijk, maar ook wel wat ouder materiaal. Nog nieuwer materiaal misschien zelfs. Dus we willen echt zoveel mogelijk geven op deze avond. En daarna de wereld in dus. Nou ja, Duitsland valt al een paar keer. Hamburg. Ja. Dat is ook weer de bedoeling. Duitsland wat meer in. Nederland dat zouden we wel heel erg leuk vinden. Ja, we hebben wel wat contact met een band uit het buitenland. En we hopen toch wel weer dat we misschien eens een keer met hun mee mogen. Ja. En anders doen we daar graag zelf een show. Op meerdere shows. En Record Store Day komt er nog aan. Daar gaan we ook mee aan meedoen. Dus dan kunnen we de plaat goed promoten en het land in knallen. Dus de gedroomde plaat, jongens?
Full-length album, broerlijk? Ja, Ja? zeker weten. Ja. Ja, ja. We gaan er eigenlijk nog wat meer. Sorry. We hadden er eigenlijk nog 2 nummers bij op, hè, maar we hadden er verkozen om Moonwalker en Wild Winds erop te zetten. Ja, dat is toch 9 minuten verder. Ja. Dus we moesten, en Ed zei van ja, 20 minuten per kant, maximaal 22. Hij zei dan is echt de kwaliteit van één kant. Hij zei dat moest net aan. Dus we moesten dit toch in knippen. Ja. Dus binnen zo'n worden. Zo'n hele mooie nummers trouwens. Ja. Goed. A Bounce of Grace komt. Wanneer is de officiële release datum? Is die 28. De 28 maart. Oké, dus de dijs voor de presentatie. Ja. Hartstikke mooi. Net stenen met erheen. Neushoorn, dat wordt een heel mooi muzikaal feestje. Nogmaals, in verband met deze prachtige plaat. Ik kan Miljet. En dan moet er zeker wezen. Zeewolf. Ik word hopelijk live hier in de studio. Maar Joert Buus al hier op de bank. Jongens, succes. Tot de volgende keer. Dank u wel.